Vooral Friezen in de leeftijdsgroep van 23 tot 27 jaar had dreig om werk te vinden. In 2009 is het probleem ook al in de provincie geconstateerd en starten verschillende instanties de campagne Geen jongeren aan de kant in Friesland. Het actieplan hoopt uiteindelijk honderden jongeren aan een baan. Maar dat is verliezen stopt. Als je kijkt Friesland breed hebben we toch zo'n 9700 jongeren weer op een baan kunnen krijgen. We hebben de nodige leerwerkbanen kunnen creëren. Het zijn ook de nodige duizenden. En we hebben ook weer zo'n ruim 1000 jongeren hebben wij een stage kunnen aanbieden. En die stages zijn ook heel erg belangrijk, want werkervaring is erg belangrijk als er straks weer een einde komt aan de crisis. Troch de crisis wordt het dreig om datzelfde resultaat nog eens deel te zetten. Maar het neemt net waar dat er wat gebeuren moet. Geen enkele jongere moet buiten het systeem gaan vallen. Dus we gaan alle jongeren inderdaad ook benaderen in heel Friesland. En dan gaan we kijken wat daarvoor weer de geschikte oplossing is. Is dat geen baan? Terug naar school is soms ook heel erg belangrijk. De zal vooral bezocht worden jongeren te helpen met technische beroepen en banen in de zorg. Vanuit Europa is al subsidie beschikbaar gesteld voor de plan, maar er wordt nog zocht naar meer financiële stiepen.